En Frank, je hebt weer een nieuwe Mirella bij je. Ja, klopt. Hoe zit dat? Het is nummer 4, dus het valt nog mee in de 41 jaar tijd. Maar ik ben heel blij met Francis, dus we gaan er hard tegenaan. En we hebben, dat vindt iedereen tenminste, een hele mooie nieuwe single gemaakt. En dat is natuurlijk wel extra leuk als je in een nieuwe bezetting start. Dat je dan gelijk als ruggensteun een goede nieuwe plaat hebt. Ja, eigenlijk is het een heel groot verhaal. Maar om het kort te maken hebben we elkaar 10 jaar geleden ongeveer ontmoet in Rotterdam. Op een boot was hij kapitein gastheer. En ik viel daarin voor een bandje waar de zangeres voor uitgevallen was. En je begint met elkaar te praten. En toen bleek dat we maar 10 kilometer van elkaar af woonden. Ja, en toen hebben we elkaar zoveel jaren niet gezien tot vorig jaar juni. Ja. Hij mij opbelde van Francis, ik heb een vraag aan jou. En wat dacht je? En toen dacht ik van, wow, wat is dat? Ja, daar heb ik toch wel even over na moeten denken. En dan hebben we soundcheck gedaan. We hebben een oefening gedaan. Ik had dan 3 nummers ingeoefend om te kijken van, klikt het qua stemmen? En toen hebben we de knoop doorgehakt. Dus sinds vorig jaar juni. Ja, we zijn al op het gemakje er nog wel, maar aan het uitkijken nieuw materiaal. Omdat kijk, we hebben iets meer dan een jaar geleden een album uitgebracht, Voor Altijd. En daar stonden wat nieuwere nummers op, ook wat ouder materiaal in een nieuw jasje. Maar ja, je kunt natuurlijk niet blijven herhalen en blijven teren op je oude hitsuccessen. Ik bedoel, we zouden natuurlijk nou weer wel een album uit kunnen brengen met alle oude hits. Maar ja, dan ga je jezelf herhalen. Dus wat betreft een nieuw album denk ik dat het wel gaat duren tot 2015. Dan hoop ik wel voldoende nummers. We moeten toch minimaal 12 stukken hebben. Dus dat gaan we op het gemak uitzoeken. En dan hoop ik volgend jaar dat we samen een mooi nieuw album hebben.